Hoi, het is weer tijd om naar school te gaan en ik heb van de HEMA een cadeaukaart gekregen om leuke schoolspullen uit te kiezen voor deze video. Nu ga ik zelf niet naar school, dus ik heb mijn nichtje gevraagd die wel naar school gaat of zij wilde kijken wat ze nodig had en de spulletjes wilde uitkiezen die zij dus voor school nodig heeft. Ik ben heel erg benieuwd wat ze heeft uitgekozen, dat gaan we zo meteen bekijken. Maar ik ben ook heel erg benieuwd wat jullie van deze schoolspullen vinden. En mijn vraag aan jullie is ook, wat vinden jullie het handigst van alles wat je hier zo meteen gaat zien? Wat vind je het leukst? En wat mis je nog? Welk schoolproduct is mijn nichtje vergeten uit te kiezen? En zou jij wel zelf kopen voor tussen jouw schoolspullenpakket? Nou, ik ben benieuwd wat jullie dus vinden. Ik ga hieronder bij de reacties van de video's lezen wat jullie het handigst, het leukst en wat jullie dan dus missen. Handig voor mij om te weten, maar ook voor andere kijkers. Nu ben ik eerst benieuwd, wat heeft mijn nichtje uitgekozen? Laten we gauw gaan kijken. Om te beginnen met de planning heeft ze 2 agenda's gekocht en een weekly planner heeft ze uitgekozen. Laten we zo meteen even wat beter naar de producten gaan kijken. Ik vind vooral de weekly planner vind ik zelf echt heel erg gaaf. Dat heeft ze wel leuk gekozen. Laten we eens alles beter van dichtbij bekijken. Ik vind deze weekplanner echt heel erg mooi, heel erg leuk. Ik ben zelf ook altijd van het plannen, dus ik vind dit lijkt mezelf ook wel ideaal. Er zit dan een whiteboard marker bij. En dat is dan natuurlijk wel heel erg handig om zo je werkjes op te schrijven of de dingen die je moet doen per dag. In het Engels wel. En nog 1 plekje voor extra notities en een gum voor de whiteboard marker. Nou, dat is op zich wel heel erg handig. Ik vind deze pijltjes vind ik ook wel heel erg handig. Als je dus een paar taken hebt die je dus echt je aandacht moeten trekken. Waar je gewoon echt aan moet denken. Zeker niet mag vergeten. Nou, dan kan je ze er zo extra op wijzen met de pijltjes. Ik zag aan de achterkant dat er dus 2 hangers alvast eraan vastzitten. Dus je zou ook gewoon 2 spijkers, hè? Stel je hebt al spijkertjes in de muur ergens. Dan kan je dus je weekplanner in je kamer ophangen. Dus dat is dan ook wel erg handig. En er zat ook nog een zakje bij met wat magneetjes. Dus dan kun je dus ook inderdaad, je kan ze lostrekken. Ik heb dus nu gewoon even 1 hele lange strip. Maar je kan ook de magneetjes lostrekken als je dus hier een notitieblaadje. Je hebt ergens een keer iets op papier geschreven en dat wil je hierbij hangen. Nou, dan kan je dus met magneetjes kun je vastmaken. En ik zie ook 4 blokjes met dubbelzijdig tape met een dubbelzijdig stukje. Dus aan beide kanten is het dus geplakt. En dan kun je bijvoorbeeld dingen nog aan vastplakken. Nou ja, goed. Dat zit er dan dus ook bij. Laten we naar de agenda's kijken. Oh, voordat we overgaan naar de agenda's. Ik zie dat hier ook een stukje magneet aan vast zit. Dus je kan deze marker kan je ook gewoon hier ophangen. En dat is natuurlijk ook wel heel erg fijn. Hierboven zit een klepje waarin die dan past. Waarin je hem in kan steken. En je kan hem ook nog altijd zo met magneet eventjes laten hangen. Zelf vind ik dit denk ik wel super handig. Zoiets zou ik zelf ook wel willen. Ben je benieuwd hoeveel deze weekly planner kost? Ik zal hieronder bij de beschrijving van de video een linkje plaatsen waar je op kan klikken. En dan kun je dus even kijken van hoeveel die op dit moment kost. Dan heb ik hier 2 agenda's. Even gauw een kijkje nemen in de agenda's. Hier kun je wat details opschrijven, persoonlijke details. Ik zie dat je daar of wat van jezelf. Ja, volgens mij kun je hier wat dingetjes over jezelf opschrijven. Maar ook bepaalde nummers die er dan gebeld kunnen worden. Ik zie hier bijvoorbeeld een alarmnummer. Nou, en zo thuisnummers. En zo kun je dus het een en ander hier opschrijven. Een kort overzichtje van 2019 en 2020. Met alle dagen van het jaar. En dat je ook precies kan zien wat valt er op maandag. Hè, Monday, Tuesday, Wednesday. Het is wel in het Engels. En dan kun je dus kijken welke dagen wanneer vallen. Even de vakanties allemaal op een rijtje. Ook echt heel erg handig. De nationale feestdagen zie ik hier ook. Maar ook van verschillende landen. Oh kijk, dat staat hier dus ook. Hier zie je van de Netherlands. En bij de kruisjes zie je de feestdagen van ons land. Maar je ziet ze ook gelijk van Frankrijk, België, Luxemburg. Kan handig zijn wanneer je een uitstapje zou willen plannen naar een land. Dan weet je wanneer je niet moet gaan omdat het dan veel te druk is. Of juist moet gaan omdat je dan veel gezelligheid vindt. Nou, grappig. Een jaarplanner. Hier zie je dus per maand kun je nog even voor jezelf alvast wat dingen gaan inplannen. Misschien wil je alvast het een en ander voor jezelf gaan noteren. Nou, dan kan zo'n jaarplanner natuurlijk ook wel heel erg handig zijn.
Studierooster kan je hier noteren. Dit zijn allemaal studieroosters. Nog meer studieroosters. Je cijferlijst, ook heel belangrijk om bij te houden hoe het gaat. En je gemiddelde uitrekenen en zo. Nou, ook als cijferlijst. En dan beginnen gewoon de agenda delen. Dus waarbij je dan voor jezelf alles opschrijft. Nou, hartstikke leuk. Ik zie hier een lintje om dan bij te houden. Zodat je snel de dag zou kunnen pakken waar je dan bent. Twee agenda's heeft ze uitgekozen. Ook een kleinere blauwe. En volgens mij is dit wel exact hetzelfde als die ander. Alleen dan wat meer in het klein. Kijk, persoondetails. Hier zie je dus ook alle dagen van het jaar. Zodat je kan kijken wat op welke dag valt. Hier zien we de schoolvakanties in de Netherlands. Dus in Nederland. Hier zie je dus ook een klein overzichtje van andere landen. Frankrijk, België, Luxemburg. Nou, dit is denk ik precies hetzelfde als die ander. Maar dan, hier is ook studierooster, cijferlijst en dan begint het. Maar dan wat kleiner. Oké, nou, leuk. Goed, eens kijken. Wat heeft ze nog meer gekozen? Verder merk ik dat ze echt heel erg dol is op pennen en markeerstiften. Haar vader vertelde me al zoiets. Hij zei dat ze verleden jaar ook echt een heleboel pennen heeft gekocht inderdaad bij de HEMA. Nou, dat merk ik ook wel. Ze mag bestellen en ze bestelt echt een hoop pennen. Nou, ik vind het wel heel erg leuk. Heel erg bijzonder ook wel. Nou moet ik er wel bij zeggen, deze kwamen per twee. Dus ze wilde eigenlijk maar één pen bestellen. Maar die kun je alleen per twee bestellen. Dus bij de HEMA moet je ook wel eventjes opletten als je online dus gaat bestellen. Want dan kan je sommige dingen alleen per twee kopen. Dus ze heeft dus zoals je ziet twee keer dit besteld. En vandaar dat ze dus vier pennen heeft. Dus dan lijkt het al wel weer heel gauw heel veel. Nou, die kon dus blijkbaar wel alleen per één. Eens kijken. Oh, dit vind ik wel leuk. Ze heeft hier een leuk doosje met accentueerstiften, highlighters besteld. Handig doosje zo te zien. Even kijken. Dit moet natuurlijk wel los, anders kan het niet open. Dan ben ik dus meteen benieuwd. Kan dit makkelijk los? Zonder dat het sporen nalaat. Vind ik wel belangrijk natuurlijk. Ja, nou. Dat gaat dus helemaal goed. Dan gaan we eens eventjes kijken. Alles krijg je dubbel. Dat is wel heel erg leuk ook wel. Vooral als je dan een lievelingskleur hebt, heb je alles dubbel. Oh, kijk. En het heeft dan gelijk een stiftpunt. Laten we eens even zien. Dit heb ik net afgetrokken. Oh ja, kijk. Zo. Zo heb je dus accentueerstiften als je dus aan het lezen bent in je tekst en je wil dus even accentueren. Dan kan dat dus hiermee. Ik denk dat dit handiger is voor als je geschreven notities hebt, want zij zit op een iPad-school. Daarom heeft ze ook geen kaftpapier bijvoorbeeld besteld, want ze hebben dus geen boeken om te kaften. Dus dan kan ze inderdaad een heleboel pennen bestellen. Een stylus pen, want zoals ik al zei, ze zit dus op een stylus pen. Het is wel een ballpoint. Oh, ik dacht dat dit voor op de iPad was. Oh, dat is het ook. Ja, kijk, hier op de achterkant zie je dus, het is dus een pen. Met de achterkant kun je op de iPad schrijven en op de voorkant, dat is dus wel een ballpoint. Werkt bij alle touchscreen apparaten, tevens daadwerkelijk ook mee te schrijven. Zachte rubberen punt voor extra precisie. Dus 2-in-1, achterkant voor op je tablet en de voorkant kan je echt daadwerkelijk mee schrijven. Oh, leuk bedacht. Ja, leuk uitgekozen. Eens kijken, haar ballpoints natuurlijk. Kijk of ze al gelijk schrijven. Ja, oh kijk, zwart, die schrijft dus gewoon blauw. Prima. Permanente markers, een heel setje. En ik zie dat ze ook echt verschillen van millimeters. Ik zie daar 2 millimeter, 1 millimeter. En hier een wat fijnere van 0,5 millimeter. Oh, hartstikke leuk. Ook natuurlijk leuk als je bijvoorbeeld aan hand lettering of zo doet. Maar het is wel fijn. Ze zijn permanente markers en je hebt ze dus in alle dikte. Als je dus wat dikkere letters of misschien op een kort klein oppervlakje wil schrijven, dan heb je er wat fijnere. Goed, deze kwamen per twee als ik het goed heb. Want volgens mij wilden ze één pakketje, maar die kon je dus alleen per twee bestellen. Nou, dan kan ze die best wel leuk delen met haar zus. En hier zie ik dat ze ook highlight markers wilde hebben. Nou, dat ziet er natuurlijk ook wel heel erg leuk uit. Nou, naast de balpennen en de stiften heeft ze ook voor zichzelf een pak met potloden, met HB-potloden, 12 keer HB-potloden.
Dat is dan hoe dik die bijvoorbeeld is en hoe stevig die is bij het tekenen of bij het schrijven. HB, die zijn wat steviger, dus kun je ook wat prettiger mee schrijven. Terwijl bijvoorbeeld B-potloden bij het tekenen zijn die weer wat prettiger, omdat die dan zachter zijn en dan wat minder druk oefenen. Maar daar kun je dus niet lekker mee schrijven. En een potloodgum extra zacht heeft ze gekozen. Ze heeft ook etiketten gekozen. Waarschijnlijk voor haar schriften heeft ze die denk ik gekozen. Want ja, zij hoefde geen boeken te kaften. Een hele set, 120 keer zie ik met etiketjes. Twee sets. En ze heeft twee sets met passers heeft ze uitgekozen. Ik denk dat ze die ook wil delen of met haar zus of met haar broer. Hele handige sets. Wat ik inderdaad wist is, even kijken, dit had ze inderdaad zo als set uitgekozen en die wilde ze eigenlijk, die twee, en dat was geloof ik 2 euro voor die twee. En toen zei ik, joh, voor 1 euro meer heb je een hele set, dus dat vond ik zelf wat slimmer, dus toen heeft ze dat inderdaad gedaan. Deze weet ik uit mijn hoofd dat die 3 euro is, die weet ik even niet meer uit mijn hoofd. Hieronder ben je dus benieuwd naar de prijzen, hieronder vind je een linkje en dan kan je dus kijken naar de verschillende sets. Deze is natuurlijk wel heel erg mooi, die ziet er wel heel erg mooi uit. En die is zo te zien wat, even kijken, is het zo, is die wat groter, deze passer links? Ik heb echt het idee dat je hier meer hebt, maar volgens mij heb je hier allebei evenveel spulletjes, alleen is dit gewoon een ander kleurtje. Ja, nou, ik vind ze inderdaad wel heel erg leuk. Kan ik eigenlijk ook wel gebruiken, een passer voor rondjes tekenen. Dan heeft ze wat spulletjes gekocht voor op haar bureau. Zo te zien een geodriehoek. Altijd heel erg handig. Ik gebruik mijn geodriehoek ook nog steeds heel erg vaak. Dus ik vind dit wel heel erg handig. Wat ze heeft gekocht, wat ze heeft uitgekozen. Zelf gebruik ik het heel vaak om vierkantjes mee te tekenen. Of echt rechte lijnen inderdaad mee te kunnen maken. Dit gebruik ik eigenlijk niet zo heel erg veel. Bij wiskunde is dit natuurlijk wel heel handig. En heb je dat wel nodig. Washi tape, dus waarschijnlijk gaat ze het een en ander aan DIY doen en de schoolspullen nog leuker maken. Ze heeft echt hele mooie kleuren washi tape uitgekozen. De glitterkleuren, die zijn echt super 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 zwart glitter. Nou, ook hartstikke leuk. En nou, ze heeft echt hele leuke kleuren washi tape uitgekozen. Leuk om mee te gaan knutselen. Dan correctievloeistof. Als ze dus toch foutjes heeft gemaakt met het schrijven met al haar balpennen, dan heeft ze ook correctievloeistof nodig. Dan leg je dus een wit laagje over wat je geschreven hebt heen en dan even laten drogen. En daarna kan je er weer vanzelf overheen schrijven. Paperclips, hey, dat zijn wel hele bijzondere paperclips. Zelf ben ik nog heel ouderwets en gebruik ik eigenlijk nog gewoon de normale paperclips die ik zelf als kind gewend ben. En zo houdt zij dus haar papierwerkje bij elkaar. Ik ben benieuwd of je hier ook inderdaad leuke vriendenarmbandjes mee zou kunnen maken. Als je inderdaad hier, nou, dan moet dit eigenlijk ergens blijven hangen, hè? Dus dat lukt denk ik niet, hè? Want nee, dit kan niet echt open. Kijk, je ziet al, ik zit echt mee te frummelen. Zelf ken ik dit soort paperclips niet. Maar goed, zij heeft het uitgekozen. Zij vindt het heel erg handig. En dan, ja, dit is echt super handig. Een rekenmachine. Dit is de rekenmachine die ze heeft uitgekozen. Volgens mij uit mijn hoofd kost deze rekenmachine 10 euro. Als ik het goed uit mijn hoofd zeg. Ik denk het wel. Eens kijken. Ja, er zit echt van alles op. Allerlei knoppen. Ook knoppen die ik zelf niet ken. Die ik zelf niet echt heb gebruikt op mijn rekenmachine. Oh, kijk, mooi. Hier worden de knoppen uitgelegd. Dat is ook wel heel erg handig. Aan de achterkant leggen ze dus in verschillende talen. Ik zie alleen Nederlandse niet tussen, maar goed, haar Engels is vast wel goed genoeg. Worden dus de knoppen uitgelegd. Oké, nou goed. Ook, volgens mij zit er ook nog wel een boekje in met wat verdere uitleg. Ik ben heel erg benieuwd. Ja, er is nog wel wat meer hoor. Ze heeft nog een klein beetje. Die zal ik er zo even bij pakken. Maar ik ben heel erg benieuwd wat ik straks ga lezen. Wat jullie het leukst vinden. Wat jullie het handigst vinden. En wat je nog mist. Nou, laten we eens even kijken wat zij nog als laatste heeft uitgekozen. Dan heeft ze hier nog 2 pakketten met stiften besteld. 4 pakketten eigenlijk. 2 zwarte met lijntjes en 2 pakketten met ruitjes. En ook dit kon je alleen per 2 bestellen online. Dus dan je kon niet 1 pakket los bestellen. Nou, ruitjes papier waarschijnlijk voor haar wiskunde. En daar zitten dan, even kijken hoor, in 1 pakket zitten er zo te tellen 3. Want deze heb ik al losgemaakt. En inderdaad, ik denk dat zij hier dan de etiketjes voor heeft besteld. Omdat je hier niet zo'n handig plekje hebt waar je het dan kan schrijven.
En op zich wel wat saaiere kleuren. Dus ik ga ervan uit dat zij dus de washi tape heeft gekozen om hier iets heel gaafs van te maken. Nou, dat is natuurlijk nog leuker, want dan zijn jouw schriften echt heel bijzonder. Zoals jij ze die zelf hebt gemaakt. Hetzelfde geldt voor haar zwarte pakket met schriften die ze heeft uitgekozen. Hier komt denk ik haar etiketjes op. En ik denk dat zij met haar DIY washi tape daar echt wat prachtigs van gaat maken. Nou, dat vind ik wel heel erg leuk. Dat vind ik natuurlijk nog leuker. Je kan natuurlijk hele mooie schriften kiezen, kopen. Maar ik vind het natuurlijk nog leuker als je daar wat zelf van kan maken. Zodat jij de enige bent met zulke gave schriften. Oké, dit zijn gewone lijntjespapier. Dus één met lijntjes, één met ruitjes. En verder heeft ze twee verzendkokers uitgekozen. Die konden ook alleen per twee besteld worden online. Dus eentje. Ze wilde eigenlijk maar eentje, maar ze konden alleen per twee. Waarschijnlijk stopt ze hier dan dus haar tekeningen in van tekenen. En kun je ze dus wat handiger naar huis vervoeren. En handiger meenemen. Zonder dat het bekrast wordt of vies wordt. Enzovoort, enzovoort. Ik zit even te proberen. Zo, kijk hier. Hup, stop je zo je tekenwerk in. Of grote vellen wat je dan mee moet vervoeren in je tas. En die neem je dan zo handig mee naar huis. Goed, dus mijn vraag aan jullie. Wat hebben jullie gezien wat jullie het leukst vonden? Wat hebben jullie gezien wat jullie het handigst vonden? En wat missen jullie nog? Ik zelf mis al iets. Ik mis een puntenslijper. Ze heeft wel een heleboel potloden gekozen. Maar ik zag geen puntenslijper. Nou, waarschijnlijk heeft ze er genoeg thuis. Maar dat is dus wat ik dan zou missen. Wat vond ik het leukst? Ik zelf vond de weekplanner het leukst. Nou, eigenlijk vond ik de weekplanner het handigst. En wat vond ik het leukst? Even nadenken. Wat vond ik het leukst? Ik denk dat ik toch een van de pennen wel het leukst eruit vind zien van wat ze heeft uitgekozen. Ik hoop dat je deze aflevering leuk vond. Ik ben benieuwd wat jullie van de spulletjes vinden. Ik zal het hieronder lezen. Bedankt voor het kijken en tot de volgende aflevering. Doepa doe!